En leuk dat je weer kijkt naar een gloednieuwe vlog. Hier op It's Ultrex, de enige echte. We zijn in Minimundi in Middelburg. En we gaan dit kleine pretparkje gaan we bezoeken. Ik heb al een klein introotje gemaakt, want die was niet goed. Dus hier komt de film. Zo. En daar zijn we weer met een nieuwe vlog. Even kijken, we gaan naar Minimundi. Dat is een nieuwe, weer wat anders. Ik ben nog nooit geweest. Gaan we eens even kijken wat het is. Kijk eens, Minimundi. En wat is het? Miniatuurwalgeren. Indoor speeltuin. Dit is de ingang. Naar Engeland. Mijn oude lip op een gegeven moment, dus de kleine hier. Ja. Hoi. Hoi. Hij moet weer op beeld zo, hè? Ja, dat is wel leuk, hè? Alle miniatuur, hè? Ja. Is echt leuk. Kijk je auto, joh. Ik moet zeggen, ze hebben nu ook veel meer lammetjes en ja, leuk, joh. Autootjes en meer dingen. Hier is het gastenmissie nog groen. Ja. Oh, gaat hij de knop aanzetten? Gaat hij de knop al zetten? Ja. Oké. Dat weten we dan. Er ging even een paar nonnen voorbij. Met Jan erachteraan. Ja, met Jan erachteraan. Marco van Aap en Jan van Varken. Oh, daar heb ik voor meneer Saskia. Oh. Oh, dat hebben ze gelukkig niet gehoord, dokter zei. Knip, knip, ik moet kruip knippen. Ja. Badhotel. Kijk, het badhotel. Badhotel, hè. Leuk. In Domburg, hè? Onder de duinen. Onder de duinen. Zielse expositie. Kijk nou, wat leuk, hè? Oh, daar gaan ze weer. Marathon, hè, Zeeland. Lopen ze door de duinen. Ah, ze lopen maar een klein stukje. Hè? Ja. Kan je daar Vogeland pissen? Ja. Ja, dat leuk, moet he. Ook kwijt, hè. Ja, die moet het ook alles kwijt af en toe, hè. Vogel daar moet plassen. Moet het af en toe wel eens even kwijt, hè. Zijn jullie waar de rest eruit? Zoutelanden. Meliskerken. Gemeente Veren. 1435 inwoners. Leuk.
maar een paar kilometer. Een Golden Tulip Hotel. Golden Tulip Hotel. Of hotel? Ja, voor mij is het hotel. Ja, voor mij is het hotel. Oh, dat is uit. Ook wel grappig. Ja. Nummer 57. Ja, dat is ook leuk. Wat een hoog gebouw, hè? Kijk eens, hé. Zo. Onze grote torenflat. Kijk, en dit is wel heel erg grappig. Volgens mij is dat de reus uit het Land van Ooit. Die hebben ze nou hier neergezet. Land van Ooit natuurlijk failliet geweest. Kon je andere parken konden dan wel goedkoop wel kopen. Die reus die staat hier ook nou. Het is voor mij de originele uit het Land van Ooit. Wel grappig. Oh, daar hebben ze ook weer wat daar zo. Een grote boot daar achter. Wel grappig. Aman. Middelburg. Kijk die kraan nou, joh. Man. Ik had er nog nooit van gehoord, maar het is wel leuk. Een trein. Treinstation. Ik herhaal, de Intercity is de
Klokkenluiden van Lange Jan. De klok van Arnhem-Muiden. Dat doet het niet helemaal. Zie je? Allemaal van die melodietjes. 1. Nee, hij doet het niet helemaal. Leuk hè? Oh, daar gaat hij weer. Hey, bluf! Zien. Nee, rijdt niet. Ja, als je er zo boven legt op en daar hebben ze de rails kapot gemaakt. Chantage. Oh, hey. Chantage. Chantage, kijk, ze hebben de treinrails hebben ze gesaboteerd. Kijk daar. En daar legt de rails eraf, daar. Geen treinen vandaag. Geen treinen vandaag. Oh, we hebben weer een knop. Arnhem-Muiden, de klok van Arnhem-Muiden. Een vishandel. Zit het leuk. Daar hebben we die reus, voor mij is dat Reusdan. Van het land van ooit. Ja, voor mij is dat Reusdan. Reusdan van... Reusjan. Nee, Dan. Van... Nou is Reusjan. Vroeger was Reusdan en nu is Reusdan. Echt wel grappig.
Geef ze dan hier nog meer attracties. Gewoon nu ballonnen dingen, luchtballonnen. En dan een draaimolen. En verderop staat een klein achtbaantje, dat is ook wel leuk. Oh, hier heb je nog een... staat er nou steeds een station Mondi Express. Die is hier ook. Oh, ontzettend leuk. Hier weer ook dan, hè. Ze hebben zo nog een treintje, kijk, daar komt hij hoor. Het treintje, daar gaan we daar ook nog even mee, gezellig. Lekker met het treintje mee. Daar gaat hij. Treintje. En Jan zit in de kolen, heb je het gezien? Ja, ik had gezien. Mini, Jan zit in de kolenhok. Mini Mundi Express. En hier is het station Mini Mundi Express. Nou, daar gaan we. Doei! Nou, daar gaan we. Hartstikke leuk. Hartstikke leuk. Dat is echt wel van Marco, hoor. Ja, even met het treintje mee, hè. Zo leuk. We hebben dat ook een keer gehad, hè. Daar gaat Jan ook mee, hè, in de Slagaren. Ja, maar die gaat wel hard, hè. Niet. Het gaat best wel pittig. Jan is toch hier leuk. Kijk, die wil ik, vind ik wel leuk, die achtbaan. Die wil ik wel alleen, familieachtbaan. Kijk, daar ga ik eigenlijk wel mee. Die gaat niet hard, 180. Hey. Nou hou je geen geluid meer. Nee, want die ding is. Hey. Ja, dat weet ik ook wel. Ja, jij bent hier vaker geweest. En de Monorail in Slagaren. Ja. Alleen dan op de grond. Roodkapje. Je hoeft helemaal niet naar de Efteling. Kijk, hier heb je ook een roodkapje. Met de wolf in bed. Komt hij online? Gekker. Aladdin. En Pinocchio. Gaan wij daar de achtbaan in? Ik die hoor. Nee. Die gaat helemaal niet hard. Nee, ik doe het. Het is maar een klein achtbaantje maar. Ja. Het is geen Python. Nee, nee. Ah, dat vind ik wel leuk. Ga ik wel even echt? In. Pieterpan. Pieterpan. En ze wil niet de achtbaan in, durf ze niet. Nee, ze wil niet de achtbaan in. Ik wel, ik ga daar nog even de achtbaan in. Gaan we even on-ride experience. On-ride experience. Kijk, wel leuk. Nou, dat moet ik een keer gedaan hebben. Dat is wel leuk. Dan gaan we weer. Oh, zit een treintje. Kijk. Leuk, met een gezichtje erop. Oh, leuk. Leuk hoor. Hé, hey, ik word nat. Zijn dat groeien? Kijk. Zijn dat groeien? Oh, je hebt dan het draadcircus. Hier nog een speeltuin. En hier achter hebben we de KFC. Ah, het schilpadden. Nog kussen, weet ik voor wat. Ja, voor Nederland. Ja. Jump around.
en dan draai, en draaimolen. Oh, die moeten we wel doen. Leuk, de draaimolen. Oh, wat leuk. Gaan we wel in de draaimolen. Hey. Oh ja. Even nog de ballontoren. Is dat leuk? Oh, de ballontoren, daar wil ik ook in. Vanaf 6 jaar. Nou, ben jij al 6 geweest? Nou, dan mag je er niet in. Dan mag je pas in met 6 jaar. Ben 5? Nee, ja, dan mag je er niet in. Als je 5 bent, mag je er niet in. Daar heeft het terras wat. Ja, dat is terras. Leuk, hè? Dat van zo van de afstand al die gebouwen. Dat is echt leuk gedaan. Ervaar de ware culturen van Walcheren. Wil je nog schaken? Ja. En als je niet kan schaken, dan kan je gaan dammen. Ja, en dammen. Het is misschien ook wel leuk om te zien. Ja, dat zal het net ook staan, ja. Walcheren door de jaren heen. Typisch Zilse explosie. Ja. Ja. Jan is in zijn sas, hoor. Dat is van de boulevard, hè? Ja. Hier, dat is van de toren. Ja, Heineken bier. Hé, hey, Arsenaal. Ja, we zijn tegen baan. Ja. En hoe heet het daarvoor? Daar zit het... Daar hebben we ook met die speelautomaten. Oh ja, ja, ja. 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 Die is mooi, man. Ja, die is mooi, hè. Zeg dat groenspoort. Kijk, hier hebben we de reus weer. Hé, hey, reus. En daar waren we weer, hè. En daar waren we weer, hoor. Daar waren we weer, hè. Voorbij, hè. Rietje is weer voorbij, jongens. Oh. Omrijd. Ja, maar het was wel vreselijk. Ja, dan stop ik nu even het beeld. De vrouw die jullie op deze foto zien, ik heb maar een balkje gedaan om het gezicht niet herkenbaar te maken. Dit is een medewerkster van Mini Mundi. Ja, deze vrouw, ik liep daar met mijn fijne tasje. Deze vrouw vond het normaal om klanten, want ze werkt namelijk in een pretpark, de naam zegt het al, pretpark. Ja, die, ja, ze vond het eigenlijk wel een beetje normaal om klanten die dus in het park komen, om die ja, een beetje uit te schelden, belachelijk te maken, omdat mevrouw voor een andere club is. En terwijl, oftewel een club uit 020. Ja, ik vind het heel erg raar dat... ja, als je in een pretpark werkt... dat je zulke taal naar je eigen klanten... naar je eigen bezoekers die een dagje uit zijn... een leuke dag dagje uit willen... naar een leuk park willen... om die ja, op zo'n... beschoftelijke manier te behandelen. Ja, ik heb verder dit eigenlijk niet veel aan gedaan. Ik heb wel een slechte recensie geschreven op Facebook. Maar Mini Mundi schrijft geen, reageert niet op, ja, als je een beoordeling doet. Dus ja,
Het is gewoon een kwalijke zaak. Ook als je dan zegt dat je in die attractie wil. En mevrouw die gaat dan nog een keer extra vragen van ja, moet ik nou echt, willen jullie echt in die attractie? Nou, jeetje, echt met zo'n blaaste moment van nou, ik moet dat ding starten, ik moet nu aan het werk. Maar ik heb er eigenlijk helemaal geen zin in. Kunnen jullie niet beter een andere attractie geven? Want ik wil eigenlijk liever, veel liever in het zonnetje zitten. Ja, een beetje schandalig hoe deze medewerkster reageerde. We gaan nu weer verder met de video. Oei, gaat lekker hard. Is hij eigenlijk wel aan het filmen? Ja, hij is wel aan het filmen, dat wel. Lekker man. Wel lekker windje zo, Jan. Lekker man. Voor je keuze man. Rondje van de zaak. Joehoe. Ah. Ah, daar gaat hij weer. Hè? Ja. Daar gaan we weer. Ja. Joepie. Ah, we gaan naar beneden. Kijk, we gaan naar beneden. Oh. Ik ga daar nog even de achtbaan in hoor. Ik ga daar nog even de achtbaan in, Jan. Even de achtbaan in. Nee, Saskia durfde niet. Ik zeg tegen Saskia, ik zeg kom, gaan we de achtbaan in. Nee, ik durf niet. Kijk ze lief, hè, met de grote neus. Hij was zo draaierig nu, hè? Oh. Pas op. Ja, mijn poot zit ervoor. Die dikke knieën. Ja, mijn poot zit ervoor. Het is ook zo'n klein ruimtetje. Oeh. Zo. Lukt het nog, oude baas? Ja, maar net aan. Ga maar net aan, hè? Dan gaan we weer in de achtbaan. Waar zitten we dan? Nou, dit is het parcours. Allee, hartstikke leuk hoor. Ik heb wel een grote mond, maar nou heb ik toch wel aan van nou. Zou ik het wel doen? Ja, dat denk ik hoor. Oh shit. Ja, gaat 180 zeker. Ja, bijna wel hè. Ja, tuurlijk. Ja, daarom gaan er ook allemaal kinderen in, dat scheelt. Kijk, maar deze man is tenminste wel aardig, hè. Die gaat in ieder geval niet over mijn tas beginnen. 150. Oh, zo tering. Oh. Ah, deze is leuk. Joho! Joepie! Hey! Goed vasthouden hoor! Hey! Nog een keer! Lekker man! Lekker vaartje! Hoppa! En de laatste keer. Ik kan ze goed beet houden. Uitspelbocht. Oh. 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 Ah. Ja, hij is leuk. Hij
Hij is leuk. Wow. Hij is leuk. Nou, dat was de achtbaan. Hij is wel leuk. Alleen, die rails is wat te schuin en de trein is eigenlijk wat iets te lang eigenlijk. Ik heb een paar bochten. Hij is niet echt helemaal lekker soepel, is die. Er zitten nog haken en bochten zitten er al. Maar het is wel een leuk achtbaantje om te doen. Zo, nou kijken wat we nou gaan doen. Oh, we gaan op het terrasje even lekker wat, drinken. Misschien nog wel wat eten, ik weet nog niet. Hier hebben we nog skelterplaat. Gaan we eens even lekker op het terrasje. Nou, dit was Mini Mundi in Miniatuurpark Wolgeren in Middelburg. Ik was in Vlissingen, maar het is Middelburg. Ja, leuk parkje. Leuk park om eens een keer te bezoeken. Was er nog nooit geweest. Maar het is zeker de moeite waard. Wel hartstikke leuk. Treintje. Hey, het reus, hè? Nou, maar verzij, dat kon inderdaad. Ik denk dat wel. Ja, ik dacht dat ja. Vanochtend kom. Nou, het deed me een beetje denken aan die. Hoe heet het? Waar is nou maar die tent op staan? Zo, nou daar ben ik weer. Jullie zullen wel denken, wat een rare vlog. Hij is alweer thuis. Ja, ik was vergeten een outro op te nemen. Dit was in ieder geval de vlog van Mini Mundi in Middelburg. Ja, jullie hebben het gezien. Een leuk park in ieder geval. Ja, het personeel. Hè. Het personeel kan wel wat vriendelijker. Ja, als je zo met mensen omgaat. Ja. Beetje schandalig, maar goed. Ik heb in ieder geval ook een recensie geschreven op Facebook. Maar voor mij trekt Mini Mundi zich er niet van aan, want ik heb nog geen één recensie van anderen gelezen waar een reactie op gegeven werd. Dus ik denk dat mijn reactie op mijn recensie, dat er ook geen reactie op komt. Maar in ieder geval, weten jullie dat in ieder geval. Ja, ik was dus deze intro helemaal vergeten op te nemen. Vonden jullie deze video leuk? Doe even dat duimpje de lucht in. Als je nog niet geabonneerd bent, abonneer je natuurlijk op It's Ultreks. Druk op het belletje, dan worden jullie op de hoogte gehouden als er weer een nieuwe video of livestream is. En dan kan ik alleen nog maar zeggen, de groetjes van deze kant. En ik spreek jullie allemaal wel gauw weer bij een nieuwe vlog hier op mijn kanaal. De groetjes allemaal en jullie weten het allemaal. Skabedi, skabedoe, skabedabedoe.